En dan dadelijk hebben we een interview met mevrouw Indra Rossen-Lucasius. Zij is van Virgen Rosaria. En zij organiseren deze leuke jump-in voor ouderen hier op Brakkaput Arriba. Het is carnaval en ook voor de kleintjes, ook voor de ouderen is het carnaval. En dat wordt hier gevierd. En we gaan haar meer vragen over deze activiteit. Mevrouw Indra Rossen-Lucasius, directeur van Virgen Rosaria. We zijn hier vlak voor de jump-in begint. Wat wordt hier georganiseerd vandaag? Nou, bedankt voor deze interview. Wij gaan vandaag een mooie activiteit voor onze ouderen organiseren. Op deze speciale locatie. Ja, we zijn op Brakkaput. Ja, zeker. Frisse lucht. Mooi uitzicht. Nee, zeker. Wij huren dit gebouw, of deze paviljoenen al sinds september. Ja. We hebben een hele mooie huurovereenkomst kunnen afsluiten met Stichting Johannes Bosco. We zijn daar heel dankbaar voor. Dat ze een helpende hand hebben uitgestoken naar ons. Want een van onze locaties had nader onderhoud nodig. En waar breng je dan 50 ouderen onder? Dat is niet zo makkelijk. Dus vandaar dat we heel blij zijn met deze geste. Want we betalen een huur, maar ze hebben wel rekening gehouden met de type organisatie die we zijn. En vandaag gaan we dat hier vieren. De ouderen hebben het hier enorm naar de zin. Ja. Wat anders. Ze zien de zee, frisse en het is lucht. lekker. Ja, het is fijn. En we hebben van allerlei andere locaties ouderen hier naartoe gebracht om samen dit evenement te vieren. Want wij zeggen altijd, bij ons gaat het leven gewoon door. Hè? Goed zo. Want ze worden wel oud, ze komen in een andere fase van het leven. Maar dat betekent niet dat je geen jump-in wil bezoeken. De culturele aspecten blijven we met hun vieren. En daar zijn we wel blij en trots erop dat we dat kunnen doen. Goed zo. En ze ontmoeten elkaar ook, want er zijn mensen van verschillende locaties die hier nu samenkomen natuurlijk. Klopt, ja. Een van de locaties die we tijdelijk hebben moeten leegmaken voor de noodzakelijke onderhoud. Ja. Daar is de helft gebleven en de helft van de andere bewoners zijn hier. Ze zien elkaar weer en het is altijd heel mooi om te zien hoe blij ze zijn om elkaar te zien, want ze missen elkaar toch. Ja. Ouderen komen bij ons wonen, ze worden gewoon onze familie. Ja. Dus vandaar dat we dan heel content zijn als we ze samen kunnen brengen. Ik vind het heel mooi. En wat houdt de jump-in? Ik zag al een DJ, ik zie versiering. Wat gaat er allemaal gebeuren? Nou, dansen toch? Ja. We hopen dat er ook wat oude rijdentoewas kunnen komen. Ja. Maar het spreekt hun enorm al aan als ze dat muziek horen. En zeg maar dat ze elkaar ontmoeten. En logischerwijs is er altijd een hapje en een drankje. Ik vind het prachtig. Ik wens jullie ook heel veel plezier. Ik zag al heel veel mensen heel blij zijn. En ik vind het mooi om te zien hoe het ook georganiseerd wordt. En we besteden er graag aandacht aan. Want op een gegeven moment worden we allemaal op een leeftijd dat we... Ja, we moeten er allemaal aan gaan geloven. Ja. En wat ik altijd zeg, we worden allemaal oud en we weten niet hoe we oud worden. Nee. En daarom moeten we voor hun zorgen, want ze verdienen het. Deze mensen zijn degenen die zeg maar, deze gemeenschap hebben gebouwd, waar wij verder op kunnen ontwikkelen. Ja. En daarom vind ik dat we hun ook in het zonnetje moeten blijven zetten.